Sascha Brouwer, bijzonder jaar voor jou geweest. Vertel eens. Ja, het is zeker een bijzonder jaar geweest. Ik ben er een tijdje uit geweest. En mei 2011 heb ik na 8 jaar weer mijn eerste single uitgebracht. In november daarachteraan de tweede. En 2011 is voor mij wel het jaar geweest dat ik... ja, een comeback vind ik het verkeerde woord. Maar ik heb wel weer laten zien dat ik er ben. En de singles zijn enorm goed opgepakt. Dus ik ben heel blij. Dat is eerlijk gezegd voor mij een beetje nieuw. Tenminste nieuw in de zin van bij al mijn vorige singles in de jaren 90, 2000 ongeveer. Was dat allemaal nog niet zo heftig dat je de hele promotour ging doen. Dus ik ben nu voor de zoveelste week word ik volop gedraaid bij bijvoorbeeld Radio NL. Ja, het is voor mij elke week een cadeautje als ik die playlisten krijg. En ik merk wel dat dit wel echt mijn ding is. Ik word hier blij van. Hoe is het allemaal zo gekomen? Vertel eens. Nou, ik ben gaan scheiden en een nieuw huwelijk en een kindje. En ik wilde heel graag tijd besteden aan de kinderen. Ik vond het ook moeilijk te combineren, hè, zingen en moeder zijn. Ik wilde de kinderen niet verwaarlozen, dus ik ben lekker bij hun gebleven. Maar in die periode heb ik ontdekt dat het podium wel echt mijn plek is. En ik ging het enorm missen. Dus we zijn gesprekken aangegaan met een aantal partijen. En zo kwam de eerste single uit. En ik heb wel gemerkt dat ik het heel erg gemist heb. We zijn bezig met de volgende single. Die komt dit voorjaar uit. Ik ga nog niet zeggen wanneer precies, want anders pin je mij daaraan vast. Klein tipje. Over de datum. Het zal mei worden. Mei. En we zijn ook bezig om binnen nu en een jaar een album uit te brengen. Alleen ik wil dat goed doen. Dus het zal niet zo zijn dat ik nu binnen een half jaar een heel album uit ga brengen. We gaan dat rustig bekijken. Ik heb met Jeroen Engelberg gewerkt voor de volgssingles. En wat wel een leuk nieuwtje is dat ik deze single ga doen met Edwin van Hoevelaak. En daar ben ik enorm trots op. Dus ik ben klaar voor dit jaar.